the daytime. Girl, I want to be with you. Hoe lang draai je dit nummer al, Jasper? 4 minuten en 3 seconden. Jongens, als ik dit zeg, Frans Bauer, hoe ben je hem net ontevreden? Nee, net. nee, dit is echt allemaal rock. Ja. Waar ben we hier? Jasper zien zolder. In Makum. Ja, En wij zitten nou live in de uitsturing. Ja, ja dat we klopt. zijn aan het opnemen. We zijn een radio aan het maken. Nog niet aan het uitzenden. Het komt Maar later. dit komt daar wel op een radio of kunnen we dit weer omjaren? Ja, dat weten we nog niet echt goed, want we zijn nog een zender aan het maken, dus dat hangt er vanaf op welke frequentie we zitten. Ja, we zijn nog wat aan het experimenteren. En met internet, dat is dan ook nog best wel lastig. Dit is Makum FM met Jasper Visser en Dirk de Vries. we gaan nu even een nummer draaien van AC/DC's Highway to Hell. Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Waar komt dit bij? Hoe is dit begonnen? Nou ja, vrienden van Dirk en zo vonden het leuk om gewoon ja, radio te maken, gewoon muziek te draaien en dat soort dingen. En toen zouden we hier bezig en dat werd steeds leuker. En, Oké, dus we kunnen je maar eens een keer weer je moeder op weer omjaren. Ja, het is leuk wel. Ja, Ja. ik denk het wel. Ja. Dus dan krijgen we radio 1, 2, 3 FM en Makum Makum FM. FM. Ja. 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 Ja, het was eerst Tune FM, maar nu is Makum FM. The Who, Sex Pistols, Guns N' Roses, Nirvana, Deep Purple, Iggy Pop, Red Hot Chili Peppers, Jimi Hendrix, Queen. Stevie Ray. Guns N' Roses, The Who, Sex Pistols. Waarom luisteren die twee jongens van Vietje naar zulke harde muziek? Nou ja, we vinden gewoon mooie muziek. Ja, ik ook. Het is gewoon leuke muziek en het is gewoon mijn smaak. Komt het Sint-Wurg niet het leuks meer uit? Nee, het is mij te alternatief. Even heel wat oors. Dan ben je nog wat populair bij de vrouwen. Nee. Nou, ze binnen ook, ze luisteren niet meer zo vaak naar de radio, denk ik. nee. Ja, dat wie toch altijd zo? Had je radio discjockey wie en dan niet altijd goed bij de vrouwen. Ja. Ja, vroeger wel. Ik weet niet hoe dat nou zit. Dat was Motorhead met Born to Raise Hell. Dit was het laatste nummer van Makum FM, Deze uitzending. ja. Het is 12 uur.